De ouderen van de band van basisschool SWS Oude Ziel in Oudebeeld-Ziel binnen net tevreden hoe het peteer dat er juist Rion West had, maar de directie van de school. Ze willen dat de juf die het voort moest, waarom komt op school. Dit verziek is akad. De ouderen bereiden haar nou op een vervolgstap. Er komt geen hege beroep in de zaak Miranda Olivier. De vrouw waard verliezen in juni om het leven bracht door haar ex-vriend. Hij kreeg daarvoor zo'n jaar celstraf. De familie van Olivier wie teleurstelt door deze uitspraak, maar het Iepenbier ministerie luidt hem deel bij de straf. Het Boen van Frieske Vogelwachten had een nieuw systeem voor de registratie van aaien en brietperen. Het systeem kan volle rapper in kaart brengen waar de aaien liggen. De informatie kan dan weer deeld worden met Bigeliks de boeren. Het BFVW wil de informatie benamenbroeken bij het agrarisch natuurbeheer in de provincie. Het Leeuwarden Scootje wordt op dit stuit ingrijpend te renoveren. Zo'n 40% van het stielwerk wordt vervangen. Grote patten van de romp worden vernijd en er komt een compleet nieuwe roef op. Dat is nodig omdat het schip hield iets slapper was. De renovatie moet begin maart klaar wezen. Joen en vannacht sneeuw en dan zakt het kwik naar -2 of -3 graden. Dat betekent kans op gladens. Ik is de kans op mist in het zuiden en zuidoosten van de provincie. Morgen krijgen we sneeuwbuien, dan wordt het zo'n 2 of 3 graden. Nachts vriest het 5 of 6 graden.